Yes, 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 yes. Gebroeders Wolf is weer terug. Mijn naam is Dio en dit is Ik heb je bek. Ik ga zo de landbaan op om te kijken wat de mensen over de anderen weten. Wat weten ze nou daadwerkelijk over de gezelschap waar ze mee zijn? Zijn het nou de jongens of zijn het nou de dames die veel meer weten over de ander? Ik weet het niet, maar wat ik wel weet, ik ben nieuwsgierig. Dus let's go! Jullie gaan meedoen met Ik heb je bek. Ja? Jij zegt dat jullie elkaar goed kennen? Ja. Wat is jouw naam? Rashaan. Rashaan? Ja. Jouw naam? Dennis. Hoe? Dennis. Dennis. Ik sta hier met? Charmeni. Charmeni. Alicia. En Alicia. Is goed aan, hoe oud ben jij? 19. 19. 16. En jij kent haar het beste, zeg je? Ja, ik denk het wel. Ik sta hier met? Ejoep. Ejoep. En? Salah. Salah? Ja toch? Oh, Salah, gekke speler. Ik sta hier met? Mika. Mika? Jesse. Yesser? Is goed. Rapper? Jesse. Yes. Jesse. Waar hebben jullie elkaar leren kennen? Tinder. Zeg jij het maar. Ja, via Tinder. Via Tinder. Zo, werkt dat eigenlijk? Werkt het? Ja, het werkt uiteindelijk wel. Hoe lang hebben jullie met elkaar gesproken op Tinder? 16 berichten. 16 berichten. En dan, wat hebben jullie daarna gedaan? Als vraag. Ja, ik ben niet van het appen, dus ik dacht van nou, ik spreek wel gewoon gelijk af, dan weet je het ook gelijk, toch? Dan weet je dat je geen enge man achter de schermen hebt. Ja, ja. Ik sta hier met Eva. Eva en? En met Gijs. Met Gijs. Oké, wel naar de camera toe. Je naam is? Tuana. En? Alena. Tuana en Alena. Mooie namen, mooie namen. Uniek ook. Ik sta hier met? Giovanni. Giovanni. En? Romaisa. Romaisa. Is goed. Ik sta hier met? Tesnim. En? Leila. Wie? Leila. Camera is daar. Is niet leuk toch? Kijk, oké, Leila. Lely is een beetje verlegen. Ze maakt zich zorgen met mensen dat ze er niet uitziet. Maar ze ziet gewoon goed uit. Toch? Ja. Ik sta hier met? Bram. Bram. En Jay. En Jay. Ik sta hier met? Jeffrey. Jeffrey en? Chelsea. Vader en dochter, hè? Juist. Goed, we gaan kijken. We gaan jou de vragen stellen en kijken of papa genoeg van jou weet. Wat is de naam van jouw ex? Waarom doe jij dit? Oh joh, ik ben het vergeten. Hij heeft al wat geschreven, hij kent je. Hij heeft wat gehad met je ex, denk ik, man. Welke doen we? Hey, hallo. Niet onderhandelen. Welke van allemaal? No! God, please, no! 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 Oh kut, het komt op YouTube. Wat is de naam van zijn ex? Shodian. Shodian. Ja. Fakka. Heel. Wie is Shodian? Ex van mij. Van hoeveel ex heb jij dan? Want je weet de naam niet eens. Je bent pas 12. 4 man. 4 ex al. Sorry Shodian. Sorry Shodian. In die camera, zeg. Sorry Shodian. Was het zo erg? You gonna miss your mom? No. No? Wat is de naam van jouw ex? Ik heb geschreven YG. Sorry? YG. YG? Is dat een straatnaam? Ja. Wat is de volledige naam? Wat heb je geschreven? Ik zei, ik weet het niet. Nee, ik weet het echt niet. Oké, wat is zijn echte naam dan? Ik ga het niet. YG, oké. Hey YG, ze kent je nog. Wat is de naam van je ex? Geen had ik. Geen ex? Ja. Geen. Oké. Hoe weet je dat zo zeker? Ik ga ervan uit dat ze het me zou vertellen, dus... De band is zo goed. Ja. Is goed, ja? Ja hoor. Zou je je vader vertellen? Ja hoor. Wat is de naam van je ex? Ik ga die echt niet zeggen hoor. Is het goed als... Kijk, u kunt nakijken, maar niet zeggen. Do it! Just do it! Navy? Navy, beide goed. Ja, Navy, helemaal goed. Oké, naam van je ex? Najib. Oké? Ja, ik had een andere, ik had Jamal. Najib, Jamal. Ja, fuck Najib. Wie is er nog meer? Dat ga ik niet vertellen. Ik hoor Te veel. Wie?
Hoeveel zijn er nou? Nou, dat weet ik niet hoor. Echt exen, 1. Ik heb 1 vriend gehad. Najib, maar fuck you. Najib, Jamal, Ali. Nee, heb ik niet. Ja, heb ik aan? Nee. Stop it. Get some help. Yes, sir. Ook niet. Zoenlijstje. Wie? Even Zoen? op het zoenlijstje kijken. Wat wil je laten worden? Droombaan. Kinderarts. En die had. Arts. You smart. You very smart. Je kent je dochter wel goed. Ja. Ja, ik sta onder de indruk eigenlijk. Hè? Ja, dank je, dank. Ja, droombaan. Businessvrouw of tandarts. En jij? Ik had ortho, eigen bedrijf. Businessvrouw, eigen bedrijf is business toch? Ja toch? Wat je later wilt worden, je hebt politie Ja. en jij hebt? Zijn vaders bedrijf overnemen. Weet je dat niet? Wat? Bedrijf van je pa overnemen. Ja, misschien ook. Maar, Maar ja, liever scoten, waarom scoten? ik weet niet. Je wil gewoon piepen hebben. Achter mensen aanrennen. En piepen hebben. Ja. Je kan naar Oekraïne als je wilt. Wat wil je later worden? Piloot? Een piloot. Voetballer. Oké. Voetballer. Oké. Wat is je positie? Voetbal? Ja. Ik bedoel middenvelder. Middenvelder, oké. En wat voor meid val jij? Ja, die weet hij wel. Wat voor type jongens val jij? Ik kon je ook zulke vragen. Meneer, nee, weet je waarom vorige keer? Calm down. Calm down. Of wat voor meid val jij? Waar kaas wijd met grote kont. My man. Wat heb jij? Ik had gewoon slanke meisjes, man. Slanke meisjes. Nee, man. Platte beeld dus. Nee, man. Wat ga je met die kont doen? Veel. Eet smakelijk man bro. Wat voor type dames val jij? Donker. Donker, en jij hebt? Witte. Waarom dachten ze dat witte? Ik weet ook niet hoor. Omdat hij niet echt met iemand die bruin was had. Oké, op die manier. Oh, heb je al exen? What? Bro, what are you talking about, man? Heeft hij exen? Ja, 1. Eentje, waarom zeg je nee? Ja. Bastard, hè? Wat voor type chimeid valt hij? Turken, Surinaamse, Antillianen. Turkse, Surinaamse en Antillianen. Turkse, wow. Antilliaan. Waarom niet? Meer. Waarom niet? Antilliaan is wel groot, man. Ja, maar ze zijn agressief. Daar nog iets op te zeggen? Ze exes. Een van je exen heeft je geslagen. Ja, veel. Daarom wil je popo worden, hè? Ja, ja man. Ja, daarom wil je popo worden. Antillianen en Turken. Ja, maakt jou niet uit. Nee. Waar kijk je het eerst naar? Hij kijkt naar kont. Wat? Hij kijkt naar kont. Oeh. Dan zit je wel goed bij die Antillianen, denk ik. Wat voor type jongens val je? Ik heb geen type. Je hebt geen type? Nee. En? TikTok-zammers. Wat? Lelijke wat? TikTok-zammers. Lelijke TikTok? Zammers. Wat is zammers? Mongolen van TikTok. Die zeg maar, die jongens die dan TikToks van hunzelf gaan maken. En die dan... Jongens horen überhaupt niet op TikTok. Zeg maar echt van die... Je weet toch, dat ze dan telefoon gaan leggen, dansjes en zo gaan maken. Dat noem ik in TikTok zijn. Doe dat ook? Soms. Tup. Ja. Kan dat niet? Ik weet niet. Ja, joh. Echt gewoon jongens van nu, zeg maar. Echt die jongens met die Gucci pad en dan met die tasje en dan... Ja. Red flag. Ja. Oké. Wat voor meid val jij? Ja, ik had een blond haar. Hij heeft met En wat voor meid val jij? Ja, die weet hij wel. Waarom denk je dat? Ja, nou, we kennen een meisje die dat heeft. Ja, oké. Dat is uitzondering. Oké, is goed man. Wat voor type jongens val jij? Ik heb geen type. Nee, wat voor type? Stond er wat? Oh ja, eigenlijk was het de Arabische kant. Arabisch, waarom heb je geen type? Ja, want eigenlijk valt ze wel op alles. Ik zie je wel. Ook donkere? Huh? Huh? Wat? Nee. Volgende vraag was type jongen. Wat voor type jongen je valt? Ja, ik had zeg maar gewoon uiterlijk soort van opgeschreven. Dus gewoon Uiterlijk? Ja? En mijn vader heeft meer Zo. gewoon innerlijk opgeschreven, zie ik hier. Oké, dus light skin. Ja, maar ook wel lieve jongens hoor. Oké. Moet wel lief zijn natuurlijk. Ja, lieve jongens had ik. Lief. Oké. Wist je dat ze op light skin valt? Ja, ook. Maar ik denk eerder lief dat dat belangrijker is. Wat is de naam van jouw moeder?
Als je je schoonmoeder de naam niet weet, wat was de naam van je moeder? Mina. En wat had jij? Ja, Mina. Is goed, oké. Hey, je mag thuiskomen. Hè? Wat is de naam van jouw moeder? Jolanda. En jij hè? Jolanda. Je was voor vergeten, zei je. Ja, ik had eerst Henny. Wie is Henny? Dat is mijn oma. Jouw eigen. Seriously, what the fuck are you doing? Jullie zijn toch geen familie? Nee. Wat is jouw schoenmaat? Wat is de schoenmaat van jou? 38. En nu had? 39. Ja, Hoe komt je 39? soms doet ze 39. Oké. Wait a minute. Who are you? Heeft u nog een dochter of is u uw enige dochter? Ik denk dat u nu gelijk een schoen voor haar moet gaan halen. Ze mag. Volgende vraag was, wat is je schoenmaat? 38. 38? 39. Wow, hoe kom je 39 man? Ja, ik weet niet. Ik dacht echt 39. Ja, eerlijk gezegd. Ik denk dat je uit moet gaan zoeken wie een maat schoen 39 heeft. Ja, ik moet even schoenen voor me halen. Heb je nooit schoenen met haar gehad? Nee, nou, nu nog niet. Nee, we zouden het nu gaan doen. Dus, Oh, nou, maar ja, nu halen ga ik het halen. Ja, sowieso. Hoeveel kinderen zou je willen? Hoeveel kinderen zou je hebben? Willen hebben? Ja, 3. Voor jou, nee. Wat heb je? Want zij zegt vandaag, zei ze nog letterlijk nog van, ja, ik wil helemaal geen kinderen. What do you want? It's not that simple. What do you want? Waarom niet? Het elke keer. Ze wil nu wel. Ja, nu wel, ja. Dus dat betekent dat jij goed bezig bent. Ja, nou ja. Hoeveel kinderen zou je willen? 2. En jij? Ik zei 3. Oké, 3. Waarom 3? Ik weet niet. Ik dacht wel een beetje 3. Misschien doordat zij ook 2, nou ja, 3 broertjes heeft. Ja. Waarom 2? En wat niet meer? Of Ik wil gewoon een jongen en een meisje. een jongen en een meisje en dan klaar? Ja. Of knippen? Hoeveel kinderen wil je hebben? 6. Hoe wist jij dat? Ja, ik weet het. 6. Waarom 6? Gewoon 3 jongens, 3 meisjes. Oh, je hebt al over nagedacht alles. Ja. Oké, hoeveel kinderen zou je willen? 2. En Ja, ik heb ook 2. Oh, je kent haar goed man, 2. En wat wil ik eerst, jongen of meisje? jongen. Wat vind jij het meest irritant aan jouw mattie? En als laatst, wat vindt zij irritant aan jou? Lom zijn of zoals doorpraten of gewoon dom praten. Of iets niet durven doen? Ja. Ja, bitch clap. Nee, zij vindt echt alles cringe. Gewoon, zij vindt alles ongemakkelijk. Waarom? Ja man, ze vindt alles gewoon ongemakkelijk. Net als dit. Waarom? Ik weet niet, ik schaam me gewoon veel. Eindelijk sta je daar. Ja. Jullie zijn jaloers. Wat is het meest irritant wat je aan je vader vindt? Altijd gelijk willen hebben, maar ik heb willen wel tussen haakjes. Dus zeg maar, soms heeft hij wel gelijk. Altijd gelijk hebben. Ja. En? Ja, ik dacht boos reageren als iets niet lukt. En wat vindt u van haar antwoord? Is dat zo? Wilt u altijd gelijk hebben? Ik heb gewoon gelijk, nee. Vrouwen hebben meestal gelijk toch? Dat is het moeilijk, dus als ik ergens moeilijk over doe, dan denk ik wel gelijk te hebben, ja. Oké, wat is het meest irritant wat hij aan jou zou vinden? Dat ik altijd doordram en hem altijd overhaal, want ik wil gewoon dat dingen gebeuren hoe ik het wil. Ja, dat heb ik niet, man. Ik vind eigenlijk niks irritant. Ik heb down doen. Ze doet dat in down. Nee, dat is echt niet waar. Dat doet hij. Dat doet hij. Ze heeft te veel relaties en gaan vaak uit. Nee, te veel dat is niet irritant. Dat is leuk. Wat zijn jullie eigenlijk van elkaar? Vrienden. Vrienden? Ja. Friends with? Nee. Gewoon Niet, nee. Nee joh. Nee, dat is niet mijn type. Nee, dat andersom ook niet. Nee. Oh, jij valt op Ali. Nee, ik val niet op Ali. Is goed, dat was het. Dankjewel voor het meedoen. Het is weer al wat donker geworden en ik wil er vandoor, want ik heb ook nog honger. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Vergeet niet te delen. Vergeet niet te liken. Mijn naam is Dio, namens Gebroeders Wolf. Ciao! Auw! Ja, ik doe SO naar Move DB, SO naar Marwan Zwawi, SO naar Shab G-Block, SO naar Papa Jones, SO naar Said Souli, iedereen daar zo, Yahya Monsef, broer, en mijn niveau Emin man, sowieso man. SO naar Shab Jones. Een shout-out naar mezelf. is goed.